2011 heeft het land een overeenkomst gesloten met SONA om een ziekenhuis te bouwen. Eerst werd het project Nos Hospital Novo genoemd. In 2013 werd besloten om het ziekenhuis in de Outrabanda te bouwen. Vanaf dat moment werd het project Hospital Novo Outrabanda genoemd. De naam van het nieuwe ziekenhuis is Curaçao Medical Center. In 2018 zijn de zogenoemde HNO-entiteiten HNO Holding, HNO Transitie en Exploitatie en HNO Vastgoed en Beheer opgericht. In hetzelfde jaar heeft SONA volgens afspraak met het land de taken met betrekking tot de transitie en HNO Transitie en Exploitatie overgedragen. Vanaf medio 2019 zijn de overige taken met name betreffende de bouw aan HNO Vastgoed en Beheer overgedragen. Op verzoek van de Staten heeft de Rekenkamer onderzoek gedaan naar het project. De Rekenkamer rapporteert over haar bevindingen in deelrapporten. Dit is het vierde en tevens laatste deelrapport. De onderzoeksvraag luidt: is een duurzame exploitatie van het nieuwe ziekenhuis gewaarborgd? Bij aanvang van het project werd uitgegaan van een geschat budget van 330,5 miljoen gulden. Met SONA is uiteindelijk overeengekomen dat zij voor 421,8 miljoen het project uitvoert en het land heeft daarvoor 2 obligatieleningen opgenomen. Over het investeringsbudget van 421,8 miljoen gulden zijn vroegtijdig en aanhoudend aanzienlijk overschrijdingen geschat. Bij het verschijnen van het rapport eind maart 2021 was de feitelijke overschrijding nog niet duidelijk omdat de HNO-entiteiten nog geen verantwoording hadden afgelegd. Ook de exploitatiekosten van het ziekenhuis werd in de loop van het project hoger geschat dan de kosten van het oude ziekenhuis. Bij het verschijnen van het rapport eind maart 2021 was nog geen inzicht in de werkelijke exploitatiekosten. De Rekenkamer heeft de volgende conclusies getrokken. Conclusie 1. Besluit in 2011 om ziekenhuis te bouwen onvoldoende onderbouwd. Voorafgaand aan het besluit in juli 2011 om een nieuw ziekenhuis te bouwen, heeft het land wel laten onderzoeken of een ziekenhuis kan worden gebouwd dat kostendekkend zou kunnen worden geëxploiteerd. Er was echter nog onvoldoende onderzoek uitgevoerd voor een onderbouwde besluitvorming. Conclusie 2. Het besluit in 2013 om de locatie te wijzigen is onvoldoende onderbouwd. Het besluit om het ziekenhuis te bouwen op een bebouwde locatie in Outrabanda in plaats op het onbebouwde Skatta-eiland is onvoldoende onderbouwd. Conclusie 3. De zoektocht naar extra financiering is te laat begonnen. Over de investeringskosten zijn vroegtijdig en aanhoudend aanzienlijke overschrijdingen geschat. Er is te laat begonnen met het zoeken naar financiering voor de verwachte overschrijding van het investeringsbudget. Conclusie 4. In 2011, 2013 en 2014 is ten onrechte aangenomen dat kostendekkende exploitatie haalbaar was. In 2011, 2013 en 2014 is uitgaande van aannames en schattingen geconcludeerd dat een kostendekkende exploitatie van het ziekenhuis haalbaar was. Van sommige aannames en schattingen kon echter toen al de haalbaarheid worden betwijfeld. Conclusie 5. Besparingsmaatregelen ter dekking verwachte hogere exploitatiekosten zijn laat in kaart gebracht. Uitvoeringsmaatregelen daardoor ook laat. Het land heeft niet tijdig onderzocht welke besparingsmaatregelen in de gezondheidszorg mogelijk waren en daardoor ook niet tijdig maatregelen om deze te realiseren in uitvoering gebracht. Conclusie 6. In het eerste jaar in de gezondheidszorg te besparen bedrag is te optimistisch ingeschat. De taakstellende besparing van 70 miljoen gulden in het eerste jaar van uitvoering was te optimistisch. Conclusie 7. De kans is groot dat meer besparingen in de gezondheidszorg niet mogelijk zijn en dat de belastingbetaler zal opdraaien voor de hogere exploitatiekosten van het ziekenhuis. Een duurzame exploitatie van het ziekenhuis is haalbaar indien de besparingsmaatregelen voldoende zijn om de hogere exploitatiekosten te dekken. Conclusie 8. Er dient met spoed inzicht te worden gegeven in de hogere exploitatiekosten. Daarvoor is ook inzicht noodzakelijk in de totale investering en het aandeel dat toegerekend. Om de omvang van eventuele aanvullende besparingsmaatregelen te bepalen,
dient zo spoedig mogelijk inzicht te worden gegeven in de actuele geschatte omvang van de hogere exploitatiekosten. Wilt u meer weten over dit rapport? Bezoek onze website www.arc.cw.